we're gonna tongue the skull's hair. It's not. It's such a little bit of him. It's not all. Yo, you see the skulls eaten, they is play me bro. Kau nang karayo po na swing. No, Minyak man. mana sa balik. Just watch the Dari TV sa try. Try. Boom. Buck, my second buck. Body in the picture. Tegen waant hoor. That's thing. Zij moest bij mij zetten. Jam nog een service. Babi, Oh. Coco jana auto. So we gonna do it also because you want to do. Come. Kijk op aan de mensen zegt niet gewoon. Arp de man. Weird. And don't burn me. Buck. Don't burn me. Buck. Don't burn me now. Ja. Je gaat door heel Moet je mij even met jou gaan kijken. Buck. Because that's one. Buck. Tegen hij gaat nou weten. Like to burn me. That's one. Sebang jokjes. Nou kaya. Kabit ini fucking mieren salam na poosbekel. Kijk dan, maak wel echt te zijn. Nee, is long like. Tegen Kap, boys wel utong itigaw sa harap. Buck. Yeah, guys, I want to see ya. Buck, pick you up. Fancy. Net zo. Zet maar eens dat ik hoe mooi is, Aaron. Aaron nog eens dan ook. Zet iets regel bij. I wanna watch something. Nou, zet van mij iets op bij. Raad ik het dan gaan nou I veel. wanna turn like this. Nou, sa fucking Buck. Je gaat die aan elkaar weer zo pakken, hè? Als ik ga staan met ik aan elkaar gezegd, lag op je kopie. Ik ja, ik je kop af. Brak ik het zo maar. Gie. Backyard, party in the backyard. Yeah. Look at. Bedoel je aan me klaar? Say bye, guys. Bye, guys.